Mark, wat vond je van het weekend? Ik ga er nu vragen wanneer het niet lukt. Nee, super weekend. Top. Het is echt vet. Veel gedaan. Goeie muziek gemaakt. Ja. Nee, echt veel goed gekomen. Nou, het is goed weer. Echt, we hebben zon gehad. Ook af en toe een beetje regen. Ja, dit is ook Wat wil je dit weekend hebben gegeten? Ik ben vooral vegetarisch. Als het maar gezond is. Sloopkamer. Ik ken er door alle koffers. Maar ja, hebben we alle twee wat in de koelkast worden in de koelkast. Ja, maar dit is ja.